Hallo, mijn naam is Margot en ik wil je graag iets vertellen over de hulpmiddelen die ik in mijn keuken gebruik. Ik heb in de loop der jaren heel veel hulpmiddelen verzameld en sommige bleken heel erg nuttig en gebruik ik nog steeds en andere heb ik slechts enkele keren gebruikt en liggen nu te verstoffen in de keukenla. Ja, dan gaan we allereerst naar de hulpmiddelen waar ik zelf een nut niet zo erg van inzie. Dit is een mooi klein dopje, daar is ook een grote variant van. Deze kan gebruikt worden om bijvoorbeeld frisdrankflessen mee open te maken. Het enige is, hij is klein en je moet dus heel erg, als je een fles pakt, bijvoorbeeld deze, je moet toch heel erg knijpen met je vingers. En dat zorgt ervoor dat het, zeker als je zere vingers hebt, dat het eigenlijk niet zoveel nut heeft en dat je het eigenlijk net zo goed zonder dat ding kan doen. Dus die is voor mij afgekeurd. Dan hebben we deze, die is op zich goed bruikbaar voor vlapakken en yoghurtpakken. Alleen als je dan weer melkpakken hebt met een dop, dan past het weer niet. Dus deze is heel erg beperkt bruikbaar. Dan hebben we deze. Die kun je verstellen door aan dit knopje te draaien. Alleen om een of andere reden schiet hij al los. En dan moet je hem aan de onderkant vasthouden. En dat zorgt ervoor dat je toch te veel kracht moet zetten. En dat is eigenlijk het ding wat ik één keer heb gebruikt en daarna weg heb gelegd. Het meest nutteloze ding wat ik heb. En dan hebben we nog deze. Het zijn 2 pottenopeners. En ja, je kan ook wel flessen ermee openen. Maar de variatie in de grootte is dusdanig dat je toch vaak flessen en potten hebt die dan net weer niet passen bij deze. Dus ja, ik heb ze ook een paar keer geprobeerd te gebruiken, maar niet echt nuttig. Voor potten met een draaideksel zoals deze gebruik ik 2 hulpmiddelen. Een anti-slipmatje waar je de pot op zet. En een potopener. Dit is de grotere variant van het kleintje wat ik net liet zien. Het kleintje vind ik niet heel erg nuttig, zoals ik net al zei. Maar deze grote is wel nuttig, omdat als je hem op de pot zet, je eigenlijk je volle hand gebruikt. Je zuigt hem ook een beetje om de potdeksel heen, zoals je ziet. En wat heel vaak kan, is dat je met deze 2 hulpmiddelen, zonder je andere hand te gebruiken of maar een heel klein beetje, een pot open kan draaien. Ik zal kijken of dit lukt. Je moet met de hand wel een beetje tegenhouden, maar je ziet, het lukt me toch vrij snel om de pot te openen. Dus vooral als je veel kracht moet zetten, is het dus handig om beide hulpmiddelen tegelijkertijd te gebruiken. Goed, dan komen we bij potten met een vacuümdeksel. Als je die deksel open doet, dan hoor je zo'n klikgeluid, zodat het vacuüm weg is. Daarvoor heb je een speciaal hulpmiddel, dat heet de jar key in het Engels. In het Nederlands noemen mensen het vaak de jarkie. Ja, jar key zegt het al, een potopener. Wat je doet met dit ding is dat je hem onder het deksel zet. Dat is altijd even zoeken. En dan hoor je hem al klikken. En dan is de deksel open. Dus het is altijd even zoeken waar die precies moet zitten. En dan wip je hem zo omhoog en dan is die open. Dan komen we nog bij een andere categorie potjes. En dat zijn van die potjes met zo'n ribbeldeksel, wat je vaak bij medicijnen ziet. Daar is een speciaal hulpmiddel voor. Die vind ik wel heel handig. Er zitten aan de binnenkant van die dingetjes, zodat je verschillende formaten van die dekseltjes open kunt krijgen. Maar deze is dus speciaal voor van die potjes met zo'n ribbeldeksel. Dus ja, als je zet hem er zo op en dan draai je het dekseltje. Dit is een medicijnpotje wat voor het eerst nieuw is. Kun je hem er zo open draaien. En hetzelfde voor bijvoorbeeld een alcoholflesje. Het is toch makkelijk om hem dan met je volle hand open te draaien, dan dat je kracht moet zetten met je vingers. En hij blijft er dus ook netjes in zitten.
vergeten is dat je met deze ook wat grotere flessen kunt openen. Je hebt van die frisdrankflessen met van die dikkere doppen. En daarmee kun je ook heel makkelijk de fles opendraaien. Kijk hoor. Ik zit een beetje lager natuurlijk nu. Dus ik doe hem even zo. Maar je krijgt hem dus vrij makkelijk open. Zo, schuiven we even aan de kant. Dan heb je natuurlijk nog flesjes met zo'n draaidop. Of bijvoorbeeld frisdrankflessen. Daar is deze dan net niet geschikt voor. Dat lukt dan net niet. Daar is die weer te groot voor. Daar heb ik nog dit dingetje voor. Die past precies op dit soort flessen. En ook daar heb je weer dat je wat meer vollere hand kan pakken. Dus zeker als je handen hebt, zoals bij mij, dat je vingers hebt, dat als je te hard knijpt, dat je hele dikke vingers krijgt, heel makkelijk. Dan is het fijn om zoiets te gebruiken. Dan kun je toch iets vollere hand gebruiken om zo'n fles open te draaien. Ook hier blijft die erin zitten. Dan kan je het er vrij makkelijk weer uit. Goed, en dan hebben we nog een categorie blikjes. Dan gaat het even om blikjes met een lipje. Daar heb je ook een speciaal hulpmiddel voor, dat is deze. En wat je doet is dat je hem door het lipje zet en dan naar achteren trekt. En zo krijg je het blik heel makkelijk open. Ja, dan heb ik alle hulpmiddelen voor potjes wel gehad, potten en flessen. En dan kom ik op wat andere handige hulpmiddelen. Dat is bijvoorbeeld een schaar. Dit is een hele speciale schaar, omdat je met de volle hand gebruikt. Ik kan er even een andere schaar bij pakken die ik laatst gekocht heb. Even kijken of ik het kan vinden. Dan pak ik gewoon 2 gewone scharen erbij en de schaar die ik bij de Blokker had gehaald. Dit is een gewone schaar, die ken je wel. Daar steek je je duim in en je vingers. En dan moet je redelijk wat kracht zetten met je vingers. Dus vooral als je last hebt van je vingers en je handen, of als je triggervinger hebt waarbij je vinger makkelijk in een bepaalde stand komt te staan. Of je hebt gewoon echt artritis of artroses. Dan zijn dit soort scharen niet zo fijn. Ik kwam laatst bij de Blokker en toen heb ik deze schaar gehaald. Ik dacht van, oh, die is wat groter. En die lag ook bij hulpmiddelen. Maar ja, er passen iets meer vingers in. Maar ook hier moet je die duim nog behoorlijk knijpen met de vingers. Dus ja, het viel mij een beetje tegen. Het is niet echt de schaar die ik gewend ben. En dan hebben we het over deze schaar. Deze schaar heeft een lipje aan de achterkant. Er zit zo'n veermechanisme in. Die je dus heel makkelijk als je duwt, dat de schaar weer open komt. En wat ik een heel groot voordeel vind, is dat je dus veel meer met je hele hand werkt en niet met je vingers. En ook als je bijvoorbeeld, ik heb snel last van mijn duim hier, je pakt veel meer duimmuis van je hand. In plaats van dat je de duim gebruikt zoals bij deze scharen, waarbij je dus echt met je duim duwt. Ja, als je dan hier last hebt, dan is zo'n schaar echt heel vervelend. En bij deze schaar heb je daar geen last van. Omdat je gebruikt aan de ene kant veel meer vingers. Je gebruikt echt al je vingers om te knippen. En aan de andere kant gebruik je dus je duimmuis in plaats van je duim zelf om kracht te zetten. En dat is veel fijner als je zere vingers hebt. Goed, en dan komen we nog bij een laatste categorie hulpmiddelen. En dat zijn messen. En dat zijn bij mij hoekmessen. Ik heb een kleintje die je voor eten kan gebruiken. En je hebt zelfs inklapbare mesjes dat je ze ook makkelijk mee kunt nemen. Het voordeel is als je hier dus, als je je vlees bijvoorbeeld moet snijden, zeker een biefstuk, en je hebt zere handen, dan is zo'n mes veel fijner. Ook als je bijvoorbeeld last van je pols hebt, is het gewoon heel fijn dat je je pols gewoon recht kunt houden en dan gewoon zo kunt snijden. Dus dit is meer als je echt aan tafel zit. En dan heb ik nog 2 andere messen. Dit is een vleesmes wat ik heel veel gebruik. Om
van allerlei vleessoorten te snijden. En een andere is een broodmes, dus met kartels. En deze gebruik ik of om stokbrood bijvoorbeeld mee te snijden, maar ook groenten kan je hier heel erg goed mee snijden. Het laatste hulpmiddel wat ik wil laten zien is een pan met een vergiet erin. Zo'n spaghetti pan eigenlijk. Het is een pan van aluminium, dus ja, het weegt ook helemaal niks. Terwijl deze pan wel bijvoorbeeld geschikt is voor inductie. Vaak zijn inductiepannen heel zwaar, maar deze is dat absoluut niet. Ja, wat heel erg makkelijk is dat als je iets af moet gieten, dat je niet met de hele pan naar het aanrecht moet lopen en dat je dan moeite moet doen om het water uit de pan te krijgen. Je kan hier in feite gewoon je aardappels, je spaghetti, je bami, alles inkoken en dan gewoon, ja, als het klaar is, de binnenpan eruit halen en laten afgieten en dan ben je klaar. Zover mijn hulpmiddelen en dan laat ik nog een filmpje zien van wat handige trucs als je kookt. Als ik iets uit de vriezer moet pakken, dan gebruik ik een overwand om te voorkomen dat ik witte vingers krijg. Bevroren vlees ontdooi ik maar half, want als het nog enigszins bevroren is, dan kun je het veel beter snijden. De pan met het vergiet zet ik zonder water op de kookplaat. Ik voeg het water toe met een maatkan. En als je een zwenkkraan hebt, dan kun je je maatkan gewoon op het aanrecht zetten. Dan hoef je hem niet vast te houden tijdens het vullen. Dat is fijn als je last van je polsen of vingers hebt. Vervolgens kun je de pan met een aantal maatkannen vullen met water. Bij dit gerecht gebruik ik gesneden groenten. En dat kan natuurlijk ook een hele goede optie zijn als je gaat koken en zelf niet zo goed kunt snijden, om gewoon gesneden groenten te gebruiken. Als de mie klaar is, dan haal ik het vergiet uit de pan en laat ik het water weglopen en de mie gaat daarna gelijk bij de groenten. Het kruidenzakje knip ik open met een speciale schaar waar ik eerder over verteld heb. Het eten is klaar. Bedankt voor het kijken.